In de kwartfinale hier Drachtster Boys voor een grote verrassing zorgen door landskampioen Os Lusitanos uit de beker te wippen. De trainer zocht actie en Pernis kansen om verder te komen. Ja, Pernis hebben we ook al 2 keer tegen gespeeld voor de competitie. Uit gewonnen, thuis gelijk. Dus we hebben zeker kansen. En die kans die komt al heel vlot in de wedstrijd, want al na 4 minuten is het 1-0 toch Esther van Toledo. Een dreamstart dus voor Drachtster Boys. Maar dan is het Pernis wat heel handig broek maakt van de ruimte die er ontstaat. 1-1 Samira Elbiar in de 8e minuut. En dan gaat het heel hut. Want de vrouw uit Schiedam die binnen handig met de bal. Staan mooi vrij voor de goal en Rochelle Becker maakt het 2 minuten later de 1-2. Drachtster Boys maakt bij de les blijven, maar verliest je de bal en dan zijn de counters dodelijk. Het is Fernandes in de 11e minuut met 1-3. En dan zorgt het er een stuk minder fleurig uit voor de Drachtster Boys. Wat weer balverlies leidt en weer is die counter heel gevaarlijk. Draai het in 1 en dan Krees uittikken. En het doelpunt is van Knechtmans in de 18e minuut. En dat betekent dat Drachtster Boys nog 20 minuten had om de wedstrijd een draai te gaan. En dat slagen, want na 4 minuten het misverstand achterin en de goal van Janneke Vellema. Nog een kwartier te gaan en alle opties liet je weer iepen. Maar daar is het antwoord van Pernis. Tussen de voeten terug is het weer Fernandes die de stand op 2-5 brengt. En alles is nog mogelijk. Het is moeizaam om die bal in het net te krijgen. Hier een grote mogelijkheid. En dan toch van dichtbij is het Vera Velers die het verschil weer op 2 brengt. 3-5, maar nog 9 minuten. En dus nog van alles mogelijk. Maar dit is het antwoord. Een minuut later is het Almeida die het de eindstand brengt op 3-6. En dat betekent dat voor het tweede jaar op regen Drachtster Boys in de hele finale eruit wipt wordt. Nou, je loopt uiteindelijk constant achter de feiten aan, komt op 4-2, snel weer op 5-2, 5-3 uiteindelijk. Nou, dan kom je ook nog weer snel op 6-3. Ja, dan is het gewoon moeilijk om binnen 20 minuten bij te komen.